Yo, goed dat je weer kijkt naar een nieuwe Safari Report. Wij hebben jullie dit jaar al hier en daar wat trainingen laten zien, zoals die van de gorilla's of van de nijlpaarden. Maar één van de trainingen hebben we nog niet laten zien. En dat is de training die iedere dag wordt gedaan met de dieren hier achter mij, namelijk de chimpansees. Maar ja, wat is die training dan? Wat gebeurt er nou met die training? Wat doen ze in hemelsnaam met onze apen? Dat ga ik jullie vandaag laten zien. Dus ik zou zeggen, oké, let's go! Oké, let's go! Iedere ochtend beginnen de chimpansees met een bekertje ranja met extra vitamines. Wanneer ze het bekertje weer netjes inleveren bij de verzorger, krijgen ze een banaan. En als toetje krijgt iedere chimpansee zijn eigen krat vol met brokken. Wanneer de ene groep chimpansees rustig zijn brokken opeet, is het tijd voor de training van de andere groep. Injectietraining, zodat we kunnen verdoven als moet. Maar ook om injecties te kunnen geven, zoals aan de kleintjes. Want die krijgen namelijk dezelfde injecties als kinderen. En zeg maar bottennaald geworden. Als je, zo, je voelt het wel, maar het is niet echt dat je in de huid kan prikken. Puur om het te onderhouden dat ze dat prikje wel voelen, maar dat ze eigenlijk niet zo erg vinden. Aha! De chimpansees worden dus geprikt met een bottennaald, zodat ze eraan gewend zijn als ze een keer een echte spuit moeten krijgen, als verdoving of bijvoorbeeld als medicijn. En wat is dat irritante geklik de hele tijd? Als ze dan beginnen met trainen, dan klikken we gewoon. Dan geven we wat lekkers. En dan weten ze dat het lekkers te maken heeft met het klikken. Het klikkertje is dus een teken voor de chimpansee dat hij het goed heeft gedaan. En krijg daarom een beloning. Nou, goed hoor, mannetje. Gedaan hoor. Als de verzorgers de chimpansees een nieuw trucje willen leren, bijvoorbeeld hun mond open doen, houden ze een stokje bij de mond van de chimpansee en drukken dan snel op het klikkertje. Zo weet de chimpansee dat hij iets goeds heeft gedaan. Want als je mooi open, als je mooie roze kleur ziet, dan betekent dat ze gezond zijn. Maar het gaat niet echt heel goed met chimpansees in het wild, toch? Nee, zeker niet. Er wonen heel veel mensen ook in de gebieden waar chimps wonen. Heel druk bevolkt. Ze kunnen zelfs gevaar lopen door ziektes die mensen hebben. Denk aan ebola bijvoorbeeld. Dat is ook echt bij de mensapen ook echt een groot probleem geweest. Maar een ander groot probleem is nog steeds de jacht, helaas. Er is vaak oorlog in die gebieden en ellende. Er zijn veel vluchtelingen. Ja, die moeten ook eten. Die jagen gewoon op dieren. En wat er dan vaak gebeurt is dat de oudere dieren worden dan echt bejaagd, die worden opgegeten. En de jonge dieren worden ook nog eens verkocht. Die komen in de handel terecht. Ze worden nog steeds gewoon veel uit de natuur gehaald voor hele rijke mensen die ze graag als huisdier willen. Wat natuurlijk totaal niet kan. Nee, want het ziet er wel leuk uit, zo'n klein aapje om erbij te hebben. Maar als ze gaan puberen, dan... Dan worden ze echt gevaarlijk. Ze slopen gewoon je hele huis natuurlijk. Ze zijn supersterk. Pubers. Pubers, precies. Helaas is dit nog lang niet alles. De chimpansee verliest ook ontzettend veel leefgebied. Het bos waar ze namelijk in wonen wordt gekapt om er mijnen te bouwen. Maar daar gaan we het nog een andere keer over hebben. Het uitsterven van de chimpansee zou natuurlijk verschrikkelijk zijn. En daarom zet Stichting Wildlife zich dit jaar in het bijzonder in voor het Jane Goodall Instituut. Het Jane Goodall Instituut beschermt eigenlijk, hallo, alle grote mensapen, maar in het bijzonder de chimpansee. Dus wil jij een bandje kopen die past bij jouw collectie van Save the Rhino en Red de Gieren, dan kun je dit jaar een bandje kopen in alle kleuren van de regenboog waarop staat Save the Chimps. Zo, hopelijk heb je deze week weer wat geleerd van de chimpansees. Kom langs in het park, breid je collectie uit met een Save the Chimp armbandje. Wil jij nog meer zien van het safaripark? Like dan Beekse Bergen op Facebook, abonneer je op ons YouTube kanaal. Laat weten wat je wil zien, wij lezen alles wat jullie daar neerzetten. Dan weet ik zeker dat wij alles gaan laten zien wat jullie willen. Tot volgende week! Wil je ook een bandje? Ja. Ja, moet je helaas wel voor betalen.